Ja, ik was even te laat. De grootste uitdagingen het hoofd kunnen bieden. We hebben het land ontworsteld aan het water. We hebben de dreiging van de zee kunnen weerstaan. En dat hebben we altijd gedaan door samen te werken. Er is geen volk op de wereld dat zo de kracht kent van samenwerking als Nederlanders. En wij hebben het voor elkaar gekregen om de dreiging van de zee onschadelijk te maken. We hebben het voor elkaar gekregen om in dit kleine land met dat kleine oppervlak en met zo'n grote bevolking, zo'n grote bevolkingsdichtheid, de tweede voedselproducent ter wereld te worden. En die prestaties die zijn het gevolg geweest van onze samenwerking. En we hebben dat gedaan vanuit solidariteit met elkaar, solidariteit met de samenleving. Toen in 1953 de Zeeuwen werden geconfronteerd met de watersnoodramp, toen waren alle Nederlanders solidair met die Zeeuwen. En vanuit die solidariteit en met samenwerking hebben we het voor elkaar gekregen om het grootste waterbouwkundige project van de wereld te realiseren. Door samenwerking en door solidariteit. En daarnaast hebben we ook een rijke historie van solidariteit met mensen in nood in andere landen. Nederlanders zijn het meest vrijgevige en het meest gastvrije volk ter wereld. En we hebben dat gedaan omdat we dat wilden doen. We hebben het gedaan omdat we het juist vonden om dat te doen. Wij vonden dat het juiste om te doen. En we hebben het gedaan omdat we ertoe in staat waren. We konden het doen. En we konden het doen omdat wij hier een florerende samenleving, een goed functionerende samenleving hadden gebouwd. Door de samenwerking. Door samen te werken. En nu staan we voor een nieuwe uitdaging. En ook die nieuwe uitdaging zullen we alleen het hoofd kunnen bieden als we samenwerken. We krijgen te maken met een enorme energieschaarste. En energie is de spil van de samenleving. Energie is de basis van de economie, is de basis van al onze welvaart. Is de basis van de samenleving. En als energie op het spel komt te staan, beschikbare en betaalbare energie op het spel komt te staan, dan komt de hele samenleving op het spel te staan. En daarom gaan wij nu het heft in eigen handen nemen. Wij gaan de controle terugnemen van een landsbestuur dat bewezen heeft incapabel of onwillig te zijn om zorg te dragen voor het welzijn van het land. Wij gaan het weer terug overnemen. Want ja, dat vind ik ook. Ja, oké, heel goed. Bravo, bravo. Want wij zijn degene die alle inkomsten van alle overheden en alle energiebedrijven genereren. Wij zijn degene die alles betalen vanuit ons loon, vanuit onze arbeidsopbrengst. En wie betaalt, bepaalt. En omdat wij betalen, gaan wij bepalen. Ja, precies. Wie schrijft, wie blijft. En dat is helemaal niet moeilijk om dat te doen, want we zijn gewend om samen te werken. Wij zijn als land en als volk gewend om samen te werken. Samen vormen wij een onoverwinnelijke macht die niet genegeerd kan worden. Ze kunnen ons niet langer negeren. Wat we gaan doen is heel eenvoudig. We laten ons niet beroven van ons inkomen. We laten ons niet beroven van de mogelijkheid om onze gezinnen te voeden en warm te houden in de winter. Wij staan dat niet toe. Wij zullen het niet toestaan dat onze ouderen die eerder zorg gedragen hebben voor onze samenleving en dat die omkomen van de kou in de winter. We staan het niet toe dat kinderen zonder eten naar school moeten. We gaan dat simpelweg niet toestaan. Deze crisis die nu op ons afkomt, of waar we nu al mee te maken hebben, is niet onze schuld. Nee, Wij hebben die crisis niet veroorzaakt. Net zo min als de watersnoodramp van 1953 onze schuld was. Maar we hebben er wel verantwoordelijkheid voor genomen. Het is onze samenleving, het is ons leven, het is het leven van onze ouderen en van onze kinderen die op het spel staan. Wij gaan nu de verantwoordelijkheid nemen voor het keren van dit gevaar. En we doen dat op een heel eenvoudige manier. We staan niet langer toe
dat de rovers onbelemmerd toegang hebben tot ons geld, tot onze bankrekening. We zeggen nu onze automatische incasso's op. We zeggen die op en omdat wij betalen, gaan wij bepalen wat een redelijk bedrag is om te betalen heel voor goed, energie. Heel goed. He, want wij Nederlanders hebben waarschijnlijk de beste betalingsmoraal van alle volken ter wereld. Voor Nederlanders als handelsvolk is het volslagen vanzelfsprekend dat we betalen voor wat we afnemen. Maar het is net zo vanzelfsprekend dat we daarvoor een redelijke prijs betalen. En dat is wat wij zelf gaan bepalen vanaf nu. We zijn een onoverwinnelijke macht als wij dit samen doen. Ja, precies. Kom op jongens, met z'n allen. En deze keer hoeven we niet 45 jaar te bouwen aan een waterkering. We kunnen gewoon heel eenvoudig onze automatische incasso stopzetten en bepalen welke bedragen normaal zijn. En het is ook heel eenvoudig, want dat bedrag betaalden we dit voorjaar nog. Ja. Dat bedrag gaan we handmatig iedere maand overmaken. En daarmee maken we een statement, het gaat hier niet gebeuren zoals jullie het willen. Nee. Precies. Heel goed, heel goed. Bravo. Yeah, yeah. En natuurlijk zullen ze gaan stijgen. Natuurlijk. Natuurlijk zullen ze bezwaar maken. En natuurlijk zullen ze dreigen met afsluiting. Maar als wij dit samen doen en ze sluiten ons allemaal af, dan zetten ze zichzelf buitenspel. En natuurlijk zullen ze dreigen de politie op ons af te sturen en zullen ze dreigen het leger op ons af te sturen. Maar dan vergeten ze één ding. Politieagenten en soldaten hebben ook gezinnen waarvoor ze willen zorgen. Ja. Wij betalen, dus wij gaan bepalen. Vanaf nu. Iedereen, de opdracht is heel eenvoudig, iedereen zet zijn automatische incasso stop. Ja. Okay. Wij zijn degene die verantwoordelijkheid nemen voor onze samenleving, omdat het om onze levens gaat en onze samenleving gaat. Dank u. Yeah. Nou, dus je weet het. Dankjewel, Pieter. Een hele duidelijke boodschap. Wij gaan bepalen en wij kunnen wij ook meer informatie vinden. Precies. Pieter? Ja. Op nietonzeschuld.nl. Ja, nietonzeschuld.nl. Oké, onthoud dat. We hebben de actie op nietonzeschuld.nl. Je kunt daar voorbeeldbrieven zien die je naar de energieleverancier kunt sturen. Er staat ook een stappenplan op. Maar het belangrijkste is natuurlijk dat we dit samen doen. En dat is de kern van deze actie. We gaan dit samen doen. Omdat het ons gedeelde belang is van alle inwoners van Nederland. En als er partijen zijn die daar dwars willen liggen, dan zullen wij daar simpelweg de controle van overnemen. If we are one... Zijn er nog vragen aan Pieter? Misschien moet Pieter even kan blijven staan. Als er nog vragen zijn aan Pieter over dit onderwerp. Wat is het? Ja, heel. Toevallig las ik vandaag in de Brabants Dagblad, dat is een filiaalkrant van het Algemeen Dagblad, dat was een ingezonden brief. Twee volgens mij, maar in ieder geval één. Met precies dezelfde boodschap, dus in de normale courantmedia begint dit ook al een stem te krijgen, zeg maar. En dat is op zich natuurlijk wel opvallend. Ja. Hè? Maar dat is, nou goed, dat. Ja. Nou ja, maar dat is inderdaad zo. Kijk, het lijkt soms hopeloos. Hè? De meeste van ons zijn al 2,5 jaar bezig, proberen de boodschap over te brengen. Het lijkt soms hopeloos, maar ik sluit me daarbij aan bij Matthias de Smet, die hier ook een keer is geweest. We moeten de waarheid blijven spreken naar beste kunnen. We moeten de waarheid naar beste kunnen blijven spreken en dat gaat een effect hebben, dat gaat een impact hebben. En zeker nu miljoenen gezinnen te maken krijgen met problemen om dat gezin in de lucht te houden, ligt daar een hele grote groep mensen die nu bereid is om anders te kijken naar dingen. Dus dat is ook de boodschap voor iedereen. Communiceer, blijf communiceren met de mensen om je heen. Zelfs de mensen die jouw boodschap in eerste instantie afwezen. Want de situatie verandert en de bereidheid voor mensen om het in overweging te nemen verandert dan mee. Ja, precies. Dus praat, praat, praat. Ik heb even een hele simpele vraag, wat misschien ook mensen kan helpen die incasso intrekken. Dat kan je gewoon bij de bank doen? Nee, je kunt het bij de bank doen, maar de energieleveranciers hebben op hun website de mogelijkheid om dat online te regelen. Als je het niet vindt bij je eigen energieleverancier, kun je gewoon een brief schrijven.
En ze zijn verplicht om die in te trekken. En dan krijg je dus gewoon per e-mail of per, post een acceptgiro. En die kun je dan overmaken. Maar het is van belang dat we niet meer overmaken dan dat we dit voorjaar deden. Ja. En het vergt natuurlijk een klein beetje lef. Maar als we dit samen doen, dan zal geen van ons eraan ten onder gaan. Oké, bravo! Geweldig! Bravo! Ja, en stopzet is één. Maar wat ik heb gedaan, 2 maanden terug, dat is mijn voorschotbedrag op het meest lage niveau gezet. En rara, wat gebeurde er? Ik dacht, ik ga dat in stappen doen, ik breng het gewoon terug naar nul. Ik ben geen bank, hè, voor die energiemaatschappijen. In ieder geval, ik had het dus teruggebracht, daar woon ik alleen en mijn bedrag was inmiddels opgelopen tot tegen de 200 euro. Maar ik heb het terug kunnen brengen in één stap naar 67 euro. Ik denk, nou, dat vind ik wel acceptabel. Hè? Daar zat ik ook een beetje op. Dus, maar goed, een paar weken terug wilde ik het nog een keer doen. Rara, wat was er gebeurd? Ze hebben dus interval gaven ze weer. En ik kon het maximaal verlagen nu naar 126, terwijl ik op 67 zat. Dus ze zijn er kennelijk wel achter dat ze denken van, oh, daar moeten we even wat mee doen. Ja, maar daar zou u sowieso ook naar kunnen kijken, om het sowieso zo laag mogelijk, wij zijn allemaal verantwoordelijke mensen, dus iedereen die kan natuurlijk zelf een potje maken, dat als ze dus later, ik verwacht dat niet, want ik denk dat het hele monetaire systeem met elkaar flikkert dit jaar. Ja, boom. Daar wil ik nog iets aan toevoegen, als dat mag. Kijk, natuurlijk zullen ze proberen het onmogelijk te maken. Maar wij zijn, als we geen incasso meer toestaan, degene die bepalen wat we overmaken. En we hoeven niet te wachten op toestemming. We hoeven niet te vragen om toestemming. We hebben geen toestemming nodig om zorg te dragen voor onze samenleving. Wij gaan dat gewoon doen. Ja. Ik heb nog een idee. Of een voorstel, misschien is het al gebeurd. Dat weet ik niet. Een open brief aan het kartel. Dat moet opgesteld worden. Want het is één ding om je incasso stop te zetten. Daar moet je lef voor hebben. Als we het samen doen, valt het mee, hoor. Klopt. Maar er is nog een ander ding wat je kunt doen. Dus via een open brief, deze... Ik wou bijna vloeken, ik hou me even in. Maar deze lieden laten weten dat wij hen in de gaten hebben. Wij weten waar ze mee bezig zijn. Zij zijn opzettelijk een energiecrisis aan het veroorzaken. Om ons onder de duim te krijgen. We moeten laten weten dat wij niet stom zijn. We hebben ze door. We weten waar ze wonen. Oké? En een open brief kan je kopiëren. En dan zelf opsturen. Dat jij weet, hey, ik sta achter zo'n brief. En ik weet ook waar je mee bezig bent. Ik denk dat daarmee een psychologische stap gezet kan worden. Ja, nou goed, ik denk dat dat is inderdaad een hele goede mogelijkheid. Ik denk dat degenen die dit aandrijven, waar jij het over hebt, de misdadigers die dit aandrijven, de rovers noem ik ze, dat die wel weten dat een groep mensen onder de bevolking het door heeft. Maar ze doen het desondanks. En daarom wil ik de nadruk vooral leggen, niet zozeer op de schuldvraag, die voor ons allemaal duidelijk is, maar op onze verantwoordelijkheid. Onze verantwoordelijkheid om nu de regie terug te nemen van de misdadigers die dit aandrijven. Onze verantwoordelijkheid om te zeggen nee, tot hier en niet verder. En als we met veel mensen doen, en veel mensen worden nu geraakt hierdoor, dus die zijn gemotiveerd om dat te doen, dan hebben ze geen schijn van kans. Je hebt gelijk. Natuurlijk weten zij dat wij het weten. Maar het gaat om de actie dat wij hen laten weten dat wij het weten. Ja? Zeker, daarom is het ook een goed idee. Ik bedoel, ik vind het een stom... Ja. Het is een open deur, dat weet ik. Maar het gaat om de handeling. Dat je als individu laat weten, met mij ga je niet meer sollen. Als je daarbij ook nog je... Tot hier en niet verder. ...automatisch in kassa stopzet, dan is het signaal heel duidelijk. Oké. Zeker. En in plaats van of. Precies. Goed. Samen zijn Pieter, we... Pieter, ongelooflijk fijn dat je hier bent gekomen vandaag. Ja, heel goed. Ik wil eventjes die man met die pop eventjes naar voren hebben. Heel eventjes, want jij hebt toch een filmpje gehad wat helemaal viraal ging. En, Het is wel een andere manier om inderdaad iets in beeld te brengen. Ja. Ik wil even kort jouw verhaal vertellen hoe je hiermee kwam en hoe jij bij de illustraties met jouw pop... Het is een hele goede vraag. Daar moet ik even over nadenken.
Ja. Ik probeer dieren een stem te geven. En ik ben tegen ruimen en vaccineren. En dat doen ze ook bij de dieren. En ja, als dieren geen stem hebben, ja, wat hebben wij dan aan onze eigen stem? Helemaal niks meer. Want ja, die lijden. En als hun lijden, dan gaan wij uiteindelijk ook lijden. Want we worden geruimd. We worden opgehoopt. We worden gevaccineerd. En dat is net zoals met de dieren. Nou, dat wou ik even zeggen. Oké, dankjewel. Oké, nog een prettige dag. Geef nooit op. Denk zelf, anders denken hun voor jou. En dat wil je echt niet, hoor. Oké, doei. Dankjewel. Heel mooie avond, hoor. We hebben nog straks een stukje muziek. En ik weet niet of Mr. Speck alvast kan voorbereiden. En daarvoor kan misschien Henry, wilde even iets vertellen. Henry is ook de disjockey ook vandaag. Oh. Henry was afgelopen week bij Eva Jinek. En hou het kort. Ja. Ik wou eigenlijk naar aanleiding van het programma Jinek, waar ik was geweest, wil ik mensen even laten weten, zeg maar, in wat voor positie ik ben gekomen samen met mijn broer. Misschien hebben mensen het gezien, ik weet niet. Onze woning is totaal afgebrand door drugscriminelen. Ze hebben een brandbom bij ons naar binnen gegooid en een explosief. Terwijl wij, dat was eigenlijk naar aanleiding van een ex-bedrijf waar ik had gewerkt. Daar hadden ze drugs gevonden. Op een gegeven moment is het door het Openbaar Ministerie is er een lijst uitgelekt met medewerkers en ex-medewerkers. En zodoende, zeg maar, zijn ze dus bij ons terechtgekomen. Onze totale woning is helemaal vernietigd. Wij zitten al meer dan bijna 2 jaar in een noodcabine. En dat is eigenlijk een kort verhaal. Alleen wat mij nu de laatste week is overkomen, dat is heel bizar. Ik was dus bij Jinek en de volgende dag stond de politie bij mij op de stoep. En, sorry man, ik ben een beetje emotioneel onder. Die gaven mij wel een compliment dat ik zeg maar mijn woord had gedaan. Maar ze vroegen zich steeds af, waarom hamer ik toch steeds op het Openbaar Ministerie? Waarvoor is dat? En dit geeft eigenlijk een beetje aan, dames en heren, dat het Openbaar Ministerie, die maakt echt blunder op blunder op blunder. Dat kan ook niet anders met zo'n kabinet natuurlijk. En als je als slachtoffer daarin zit, je vecht echt letterlijk tegen de bierkaai. En ik heb, dit is nu een beetje mijn levensmotto of levensvisie aan het worden. Ik blijf net zo lang vechten tot de waarheid boven water komt. Alleen, het wordt ons niet makkelijk gemaakt. Politie op de stoep. Ik ben diverse keren door hoge rand gebeld dat ik absoluut niet de media op mag zoeken. En dat wij gewoon maar ons mond moesten houden. Ik heb op een gegeven moment gevraagd aan de desbetreffende persoon van waarom dan? Wij zijn echt gedupeerd. We hebben geen woning meer, geen kleding meer, alles is weg. Ja, dat is voor je eigen veiligheid. Oké, voor onze eigen veiligheid. Ik weet niet of iemand wel eens heel erg getraumatiseerd is. Hallo. Maar voor mij, zeg maar, doet mijn leven er eigenlijk niet meer toe, lieve mensen. Snapt u? Dus als iemand tegen mij zegt van, voor je eigen veiligheid, wie de fuck ben jij dan om dat tegen mij te zeggen? En als jij echt iets met mij hebt, kom je voor mijn neus staan en zeg je dat niet door de telefoon of via een mailtje. Maar dat doen ze niet. Dus sturen ze gewoon politie op mij af. Inmiddels is de hoofdverdachte, dat is ook een ingewikkeld verhaal, dat ga ik niet redden in 10 minuten. Maar de hoofdverdachte heeft afgelopen week bijna 20 jaar gekregen voor het aansturen van echt jonge mensen. De jongste was 17 jaar, dus die aanslagen pleegde. Alleen het rare van het verhaal is dat in eerste instantie werd gezegd dat de hoofdverdachte ook iets te maken zou hebben met de drugs die gevonden is. Alleen nu zeggen ze dat dat dus niet is, maar dat het een afperser is en gewoon een oplichter. Ik vind het een vreemd verhaal, want ik heb zoiets van, stel dat ik een drugscrimineel zou zijn, ik laat 400 kilo overkomen uit Zuid-Amerika, en vervolgens is er iemand die mijn drugs of geld gaat opeisen bij een bedrijf, dan heb ik zoiets van, gast, ik ga jou even opzoeken. Dus ik vind het een heel raar verhaal, dames en heren. En zo zijn er meerdere dingen. Ik kan niet te veel vertellen. Alleen mijn strijd en de strijd van mijn broer gaat door. En dat we ook even laten weten. Maar ook dat jullie weten, zeg maar, van wat voor zieke maatschappij dat we eigenlijk in zitten. Dat wil ik even laten weten. Oké, heel goed. En allemaal bedankt voor jullie steun vast. Ja, oké.